de Schans is een initiatief van Alma Matthijssen, van mij en van SLA, Stichting Literaire Activiteiten Amsterdam. Waarbij we in mijn woonkamer op de Oude Schans in Amsterdam, het oude huis van mijn moeder, schrijvers presenteren waar zij delen van ongepubliceerd werk kunnen voordragen. En daarnaast doen we ook nog een open mic onderdeel waarbij jong talent zichzelf ook even kan laten zien wat ze doen. Ja. Er komen gewoon cultuurliefhebbers en uitvoerders komen daar langs en dan staat er altijd leuke muziek op en kan je een biertje kopen voor 1 euro. En dan wordt er op een hele leuke manier toegankelijk met cultuur omgegaan. We gaan dus weer een aantal schrijvers en dichters presenteren. Mensen die al op de Oude Schans zijn geweest, maar ook nieuwe mensen. Er is natuurlijk de afgelopen tijd heel erg veel gebeurd. Politiek, maar ook met gewoon de mensheid. En we gaan echt proberen om dat ook daarin te verwerken. Zie een huiskamer voor je. Een krakende houten vloer. Een lamp die aan het plafond hangt en elk moment naar beneden kan vallen. Een witte poes die door de benen van het publiek kruist. Dit is de huiskamer van Bonne Rijn. Het zijn ongepolijste avonden waar dingen misgaan. Waar niks gaat zoals het gaat en geen verwachtingen zijn. Into the Great Wide Open, die vroeg ons om dat hier ook te doen. En ja, dat wilden wij natuurlijk. En wij hebben 5 schrijvers en muzikanten gevraagd om een poëtisch manifest te maken. Over de nieuwe wereld. Terug naar de fabrieksinstellingen. Versie optimaal. De pixels hebben een vliesachtige structuur. Versmolten met vaten in ogen blauw, licht wordt wit en het witte scherm een iris. Het mens zijn hield op, al ver voordat computers ons overnamen. We zijn chips, koperen draden, onbegrensd geheugen. Niet vergeten dat de wereld er ooit anders uitzag. We zijn nullen en emoties. Maar emotie is niet nodig om de klimaatverwarring onder ogen te zien. Bij bosbranden vraag ik Siri het vuur te doven. We consumeren hologrammen in de vorm van avocado's. Amandelmelk bestaat overigens voor 99% uit water. En onze kinderen gaan het nog meemaken, een tekort aan water. Nullen en enen maken nog geen mensenrechtenmachine. En toch maken zelfs robots het onderscheid tussen zwart en wit niet meer. Een vrouw roept, ik ook, ik ook. Ze wordt gehoord. Een jaar later hoeft roepen niet meer. Consent zit ingebed in de standaardconfiguratie van de mens. De nieuwe wereld was van gisteren. Vandaag doen we het beter. Beter luisteren naar het meest gewilde voornaamwoord. Beter knippen in de schotten van diverse hokjes. En ook al zijn we allemaal hetzelfde, eendimensionaal zijn we niet. Mijn dochter is een eerste generatie 3D-printerkind. Haar zijn de verhalen over de arme kindjes in een derde wereldland bespaard. Er bestaat nu gelijkwaardig economisch partnerschap. Ooit waren we op zoek naar nieuwe planeten. De onze maakten we langzaam, maar zeker kapot. We dachten dat buitenaards leven op ons zat te wachten. Uiteindelijk zijn we niet naar Mars gegaan. We hebben hier het beste van gemaakt. Als de aarde stopt met draaien. Als de wolken niet meer lekken. Als de zeeën niet meer nat zijn. Zet ze open net als hekken. Kus de vissen aan het zand. Ren op blote voeten door de desert. Met mijn hart en linkerhand en met de jouwe in de rechter. Als de wind niet meer wil fluiten, als de wielen niet meer draaien, als de strikken niet meer lussen, ga ik zwemmen met de haaien. Fietsen door de duinen,
Ik werd doormidden gezaagd door witte blikken die blikken werpen uit hun blikkenkijkers. Is dat omdat ik een masker op heb of omdat ik zwart ben? In oorverdovende stilte trachten naar inspiratie voor confrontaties. Trots en zwart maakt namelijk makkelijk ongemakkelijk. Elke stap vier keer overdenken, zodat je je niet verstapt en je enkel verzwikt. Je enkel verdikt en je enkel vertikt. Discussies te voeren over hoe je je voelt, over je huid en je haar. Want continenten staan in de fik. Om in mensen worden verstikt door de zwarte rookwolk. En de brandweer komt alleen als ze stoppen met ons vergiftigen. Als de man en de macht geen misbruik meer maken van de situatie waar we nu in zitten. Als de sirenes doen gaan loeien. Als mijn anxiety niet meer fluistert. Als mijn gezicht stopt met smelten. Daar zijn de aardplaten tafels en wij de muizen. Tot die tijd ben ik hier. In het licht en in het duister. Ik heb de deur op een kier. Ik hoor best spreken als je luistert. Mijn emoties lopen over. Ze hebben nooit leren kruipen. We strijken de eer met vuisten, bebloed. Zijn trots sinds tijden weer. Er is een hoop veranderd. Maar wat ik het vetst vind aan de nieuwe wereld? Lummeltje is terug. Je weet wel, het balspel waar wordt overgegooid en iemand in het midden staat te springen als een sukkel. De nieuwe versie wordt alleen gespeeld met een holografische bal. Zodra de bal wordt gevangen en de speler door het hologram heen grijpt, komt het besef dat eigenlijk iedereen de lummel is. Ik zag laatst een groepje kids lummelen. Niet vreemd door de ongekende populariteit van het spel. Ik, lummelliefhebber, bleef natuurlijk even kijken. Alles was wel toen ik de eerste bal zag ontstaan en onontstaan. Een kind chaste op hoeversneakers richting het target en ging door de bal heen. Vet. Ik merkte dat het einde van het spel naderde. De laatste holobal werd met ongekende snelheid afgevuurd. Een tweede kind dook een geweldige duik richting de bal, maar belandde in een heg. En shit, dat was ik vergeten te zeggen, maar door de complete verschaling van de biodiversiteit is elke plant in de toekomst een vleesetende plant geworden. De reusachtige planttanden van de heg verscheurden ieder deel van het kind. 1. Zijn vette cape, zijn bionische linkerarm, zijn technologisch geoptimaliseerde onderhemd en zijn lichtgevende platformschoenen. Het was tragisch, het was bloederig en het was zelfs voor een potje lummel heel erg heftig. Toen ben ik weggegaan. Ik heb gehoord dat het kind later op die avond in het comfort van zijn eigen kamer compleet is gereboot. Wij zijn Oranje. Goedenavond. Welkom in mijn land. De kinderen slapen zacht op hun slaap. Onze unieke natuur, een tintje desperaat. Mijn koning draagt geen kroon. Wij houden van gewoon. Doorsnee is onze bestemming. Helden vereren is ons vreemd. God is nergens te bekennen. Wij zijn God zelf. 3 in 1. Nog altijd oranje. Als men het nieuwjaar inluidt met een glaasje champagne. Het is hier goed toeven. Maar soms verlang ik naar het platteland. Waar mensen het nog steeds normaal vinden om elkaar te groeten. Waar men de vlag hijst met een onverhoedse grijns. Waar je nog steeds betaalt voor handenarbeid. En kleurenblindheid feinst. Tja, we zijn gewoonte dier. Wij streven naar alledaags. In al onze ledematen ademt Anti-Den Haag. En alles wat nieuw is, is God geklaagd. Ze zeggen, vroeger was alles beter. Maar vroeger was niet alles beter. Vroeger was ik een neger. Op een lapje land met omheinen. Leer van je dwalingen, waterland. Las een denkpauze in en na de hand zou de toekomst jong en oud verblijden. Ze zeggen, alleen God is benaderbaar. Doch wij horen bij elkaar. Vandaag meer dan gisteren. Het is voor mij inmiddels ook zichtbaar. Geef mij de Hollandse herfst en een fonkelwitte zon die nooit sterft. Lief
en innemend. Dit land kun je vasthouden en strelen. Hier rust de avond onder de hados van de bomen. Het mooiste moet nog komen. Toen alle horizons verslonden waren en de straten bezaaid met lichamen, toen hebben we de boodschap door verschillende vertaalmachines gehaald en ze begon demonisch te klinken. Het smeltwater van de 21ste eeuw. De geschiedenis verzacht, verliest vorm en vanzelfsprekendheid. Hoor je het krabben van het donkere vosje tussen de pannen van het dak. Je bent nooit onschuldig geweest. Dit is niet bijzonder. Dit is het alledaagse dat onder de grond leeft. Met elke seconde word je onsterfelijker en verdrietiger. Geesten overleven zelfs de wreedste geschiedenis. Dat wat nooit bestond, kan niet kapot. Er staan onzuivere taken aan de horizon. Dit is anti-informatie. Een meisjesachtige Mercurius. Dit is het neersabelen van alle poortwachters en het ontketenen van een oorlog in de hemel. Vanaf nu vereren we alleen nog dode goden. Vanaf nu noemen we wortelstelsels steden en steden kerkhoven. Dit is het ontketenen. Het afbranden van alle paradijstuinen, bloedmaan over Eden. Vanaf nu vereren we alleen nog de meisjeslichamen met hun slangachtige bewegingen. Want als dit het goede is geweest, dan vanaf nu alleen nog maar inferno. Als ze je onzuiver noemen, wijs dan naar de donkere horizon. Vertel dat het tijd is om te perforeren en sterren binnen te laten. Dit is een leven dat geen daglicht kan verdragen. Dit is een ziek lichaam, bloeiend in buitenaardse kleuren. En dit leven is nooit zuiver geweest. Nooit onschuldig geweest. We zijn niet in onschuld geboren en er is niets verloren. We schrijven een duistere en ongewervelde mythe. Buigen hoofden naar elkaar toe en fluisteren de boodschap. We reizen uit de ruïnes van de 21ste eeuw. Een zachtaardig kwaad. Een lieflijke verovering. Bebloed en verrot. En onoverwinnelijk, want dat wat nooit bestond, kan niet kapot. Ik wil al onze artiesten bedanken en natuurlijk onze muzikant van de avond, Jasper, je was een held. Dank je wel. Dank aan SLA, Stichting Literaire Activiteiten Amsterdam en Into the Great. Into the Great. Dag Flibitsa. We gaan zwemmen.